Een jaar na de spectaculaire verplaatsing van de kenmerkende walvisk bij het natuurcentrum op het Ameland, waard het restaurerde exemplaar officieel openen door de beukers van OBS de Schakel in Hallem. En Luc had de namen betocht van het beest. Ja, dit is natuurlijk een hele bijzondere dag en helemaal als alles meewerkt zoals het weer, de wind en tijdens de opening dat de kinderen de walvis openen en druk op een knop en de walvis gaat spuiten, ja, dat maakt het helemaal compleet. Het hele terrein van het natuurcentrum is opknapt en de walvisk is onderdeel worden van het blote voetenpad. Jan Kienstra had een benamen dwaande houden bij de installatie van de walvisk. Ja, en als je daarmee bezig bent en je bent helemaal alleenig in die holle buik van de walvis, dan voel je ook een beetje bijzonder om de reden van, dan voel ik dat ik mijn vader bij hem heb die zelf walvisvader was. En dan had ik toch wel gesprekken in mezelf dat ik niet helemaal alleen was. Rachel van Dalen mocht de walvisk beschilderen. En dat was voor haar heel bijzonder. Vorig jaar zag ik toen op Facebook toevallig dat ze dit buitenterrein helemaal aan het opknappen zijn. En toen zag ik in de reacties van mensen dat ze het maar een lelijk ding vonden. En toen dacht ik van, ik vind hem zelf, hij zou zo mooi kunnen zijn. Dus toen heb ik een voorstel gedaan. Dat doe ik normaal niet zo snel, maar nu, het was zo duidelijk, ook een aanleiding. Dus ik dacht, ik gooi een balletje op. En toen mocht ik een ontwerp maken en daar was iedereen heel enthousiast over. En toen mocht ik dat gaan uitvoeren. Rachel had zo'n 4 weken dwaande geweest met de beschildering. Daarna was het best inrichten. Dus ik was er zo net voor het eerst ook naar binnen gegaan dat hij helemaal klaar is. Dus, ik had niet verwacht dat het er zo mooi uit zou zien. Dus ja, heel erg mooi. Jan Kienstra die heeft het dus allemaal van binnen ook mooi opgeknapt. En mooie vitrinekastjes, filmpje voor kinderen. Het is een heel mooi één geheel geworden. Dus het is voor mij ook een hele verrassing en heel erg leuk.